Ljouwert is het in 2018, maar onder die tijd worden nog zo'n sterren culturele haardstad van Europa. Omroep Friesland en Ljouwert de Kronte ondernemen te jaren met een talentvolle jongeren een ziektocht naar de ziel van deze sterren. Om te zien wat u onderskiert en wat u bindt. Kulturiri burutza alakoren baten eman ziguten eta ene... Donostia, San Sebastian. Een van de sterren van Baskenland in Noord-Spanje. Leeflijk lijn om de Golf van Biscayen, maar voor altijd verbonden om de ETA. De gewelddadige vrijheidsbeweging van een onafhankelijk Baskenland die pas 3 jaar lang de wapens definitief dellei. Die eeuwenoude stad met die dubbele namen. In het Spaans San Sebastian, voor de Basken zelfs Donostia. Balwerk van eigen taal en cultuur. Net alleen nog in de jongdichten van de Bert Solari als Gomaya. Maar benamen ook in de gastronomie. De pinchos, tapas, maar dan op culinair niveau. Net wanneer het een van de thema's in het bidboek van de stad, die in 2016 de culturele haardstad van Europa is. Alle reden dus voor een culinair onderzoek. Mogelijk zelfs als inspiratievoer van Ljouwert, dat 2 jaar later culturele haardstad wezen zal. En waar kan het beter als uw talentvolle jongeren, de Frieske topkok Jon Smink. Dit is een gerechtje met kalfswang, heel zachte gaten in de jus. Er zit een hele mooie mousseline onder, dus een soort aardappelpuree met ui, groene kruiden en een uiendressing. Maar kalfswang is ook weer typisch een ding wat je in Friesland veel te weinig ziet, vind ik. Er zijn een paar zaakjes die er wel mee werken, maar dit is ook zo mooi van smaak. Mensen zijn er bang voor, maar echt, mensen, dit moet je eten. Maar Smink reist het net alleen. Wij zullen hem volgen op zijn kweesten naar de superieure delicatessen. Wij, dat binnen collega Dieter Brugman van de Ljouwert de Kronte en mijn naam is Henk de Biezenbeek, verslagjouwer van Omroep Friesland. En de Spaanse cameraman Daniel en de loertstechnicus Jonathan werk je haar de komende dagen uit de naad om uw verhaal vast te lezen. Wie Smink hem te eten zet, willen Giet en ik eerst mij noemen terug de Frieske taalsocioloog Dirk Gotter, die al zo niet verbonden is aan de Universiteit van San Sebastian. Hij wil eens het monumentje aanlitten van de verneemde Baskische kunstenaar Chillida. Net verneerd kiezen als het logo van Donostia San Sebastian, de culturele haardstad in 2016. Omdat ik hier krijgt als in Friesland de klamleid op Mierskip. Hier gaat het om de bevolking, om de burgers, de wegen van energie. En in Ljouwert gaat het om het Mierskip. Maar in wezen gaat het om dezelfde ideeën. Dat je zegt van we willen maaien maar dingen doen. Maar ja. er weer een verschil, zei ze toch? Is dat uitlezen? Ja, een van de belangrijke onderdelen van het programma van San Sebastian is het idee van de vrede. Van het mij elkaar geerlibben, nee dat er allerlei zaken west hebben, met onslagen, met moorden, weet ik wel wat. Dus er zijn aan alle kanten binnen slachtoffers. En dat duurt het nog heel lang voordat dat voort is vanzelf. Dat idee van die slachtoffers is ook heel belangrijk in het hele programma. En ze beziek je dat een plak te gaan in en het net uit de wei te gaan, het net voor te stappen, maar de confrontatie om te gaan met het vredesproces zat het hier. Want wat deze titel van culturele haardstad door de echte Basken ek broek om haar beter op de kaart te zetten? Ja, ik denk het wel. Een van de zaken die een belangrijke rol speelt, volop wichtiger is hier in de culturele haardstad, is het Baskisch zelf als taal. Hoe gaan wij om met die taal? Hoe kunnen wij die taal bevorderen? Hoe broeken wij die taal? Dus juist dat in allerlei uiteringen van de culturele haardstad, dus altijd in het Baskisch. Intussen in het restaurant A Fuego Negro beziek het Jan Smink te ontdekken wat nou correct het geheim van de pinchos is. Ja, pinchos, je kan het een beetje vergelijken, heel grof gezegd, met tapas. Alleen als je dat hier zegt, dan is dat echt een belediging. Want pinchos is veel uitgebreider, er zijn veel subtieler en veel meer handelingen qua hapjes, zeg maar. Ja.
Wat is hier zo speciaal aan? Het is een rare combinatie. Nou, het is geen rare combinatie. Kijk, het lijkt vrij eenvoudig, maar alles is gewoon heel goed bereid. Alles is gewoon heel mooi op smaak. Ik bedoel, hetzelfde als die kleine stukjes tonijn. Als je die proeft, hetzelfde als die boontjes met die crème. Ja, heerlijk. Heerlijk. Die boontjes hebben nog een beetje een bite. Hè? Ja. Dat heb je ook lang niet overal. Het is gewoon allemaal heel eerlijk, puur bereid. Het zijn gewoon eerlijke producten allemaal. Ja, snijbien met mayonaise. Leuk, leuk. Eigenlijk, nou, grof gezegd, dat moeten we hier niet zeggen in het Spaans, dan hebben we ruzie. Ja. Maar dit is top. Maar toch wel eens verder. Want we mij La Cocciara de Santelmo beslist net missen. Verneemt om de huisspecialiteit Oreja di Cerdo. Bargeneren. Dit is het. Als je hier naartoe gaat, dan bestel je de varkensoor. Dus een echt bargeneren. Ja, een echte. Ja. Dat eet je toch net? Ik heb het nog nooit gehad, maar ik ga het nu proeven. Jongens. Ja, ik ben heel benieuwd. En? Ja. Super mooi smaak. Echt heel lekker. Is dit nog iets wat toch in Nederland ook op een kaart zetten was? Nou, dit zou ik wel gebruiken zo. Ja? Als dit nu gemaakt is, zou ik dit wel willen gebruiken. Ja. Lijkt me een hele naaie merk hier. Dit zou ik iedereen wel willen laten proeven. In Friesland smieten ze de bargeneren vlot. Nou, dan geven ze maar aan mij. Ja, heerlijk. Gastronomie als cultureel haatthema. Dat liep het dus echt wel wat voor jou 2018. Pinchos voor de Frieske Mienskip. Dus nemen we Jan de Oren mij naar de enigste culinaire universiteit in Europa, het Basque Culinary Center. Hier zal hij in geerwerking met de Spaanse masterkok Louis Arrovat pinchos meidje met typische streekproducten uit Baskeland en Friesland. Tussentijds brengen wij een bezite onder de organisatie van het culturele festival 2016. Want we willen vanzelfs meer weten over haar cultuurprogramma. Maar daar keert de wal het skip. De leiding had geen verlet om met u te praten. Te druk met interne zaken. Zo wordt dus mij deelt. Dus hel je wij verhaal bij de regionale kranten El Diario Vasco. Journalist Alberto Moyano van de cultuurredactie kan Giete Griff vertellen hoe de Baskische organisatie van de culturele haatstad de krijgt voorstelt. Want door een ier moet het immers al barren. En in de stad zelfs zoeken wij er nog een verhipt beetje van. Er ben nog helemaal geen plan bekend van wat nou het hoogtepunt wezen voor de sale. Dus ik kan u nou net vertellen wat voor evenementen er nou op stapel staan. Ik jij eigenlijk van de journalist dat ik vertelde van dat het eigenlijk de kritiek die op de organisatie op dit stuit, dat Europa er nog te min aan had. Ja, vanuit Europa is die kritiek dat San Sebastian een beetje te volle intern gericht is en te min shot naar hoe ze Europa erbij beloeken kan. Ze gaan naar de directeur en het lijkt nou hoe uit bed te gaan. Maar echt duidelijkheid is daar nog net hoe. Want de organisatie had te veel last van interne conflicten. Ja, kennelijk. Ja. Dus wat hing het blauw nog boven de hol? Dan komt dat bij u zeker nog. Dan hoorden wij zelfs maar een lieds opinieonderzoek. Professor Dirk Gorter peilt de mening van de meesten op stritten. Perdona, Catu. Estamos aquí con un equipo de televisión de Holanda. No, yo, ¿cómo se dice? Para de toros. De toros. Het voelt me op dat ze er al even van jet hebben. Ze hebben al hier op een of andere manier er wel van jet. Ze weten net zo goed wat het al hier is. Ze wachten wat ouw van wat het worden zal. Die vrouwen die we hier die zijn meer zo van het geld versmieten, want het kost het meer belasting. Tonterías aquí los sábados y domingos, Sí. todo a pagar dinero a los chavales. Ja. Maar een oornien, een boeterlander die je dus al heel lang wennet, maar die toch zei van ja, ik vind het wel mooi dat die dingen barren en ik doe ik mee. Waarover die jonge lui die dik zijn van ja, we wijnen hier wel net, maar wij komen hier graag naartoe. Turismo, erakarri todo. Dus je hebt wel verschillende meningen vanzelf, maar wat mij opvoelt is dat mensen toch redelijk positief eigenlijk al hier reageren. Ook de lokale middenstand reageert voor het meeste part positief. Idoia Michelena verwachtte dat in 2016 een soort toeristen naar haar chocoladewinkel komen zullen. Wat zelfs goed is voor de omzet. Maar er is nog meer. Many people think we are Basque and the Basques more serious.
Okay, but it's not really. It will help to give the Basque another image. Yes, yes. To make them friendly to the other yes, people. yes. Dan krijgen we bericht dat we dochs welkom binnen op het haatkantoor van 2016. Op uw vragen zei de organisatie dat het programma per vast net bestaan zal uit grote spektakels, maar krijgt uit lietsere initiatieven, droegen terug, jawel, daar is hij weer, de lokale mieschip. The main aim of our project is to work on a better understanding of each other in a society that has experienced a conflict during a long time. And we hope that through culture and through projects that work on participation and talking to each other, we can help to fix the wounds that this society has suffered for so long. Okay. I spoke to some people in the street. We had some street interviews, and they said it's beautiful that we are the culture capital of Europe, but we don't see anything. Okay. What can they expect? Well, some people are not seeing a lot of things, some others are, and not only they're seeing it, but they are also taking part of it. Een van die projecten is de bouw van de San Juan, een zielskip uit de Zandje in de eeuw dat jet iets broekt waar voor de wolvisveert van het Boskalo. Een lietse 30 vrijwilligers krijgen hier in 4 maanden tijd een professionele opleiding tot timmerman. Een project van haast 2 miljoen euro. Dat de Basken als volk bij Grutsk op haar eigen verliezen meidje mat. This project is referred to a time when Basques were leaders in shipbuilding and in sailing them. In the 16th century, ships like the San Juan that we are building now used to go every year in great numbers from the Basque coast and especially from Pasaia to Canada, to what now we call Canada, to fish cod and hunt whales. In fact, the Basques were the only whalers in Europe until the beginning of the 17th century. And nowadays, Pasaia, for many decades, had a rough time because shipbuilding in the last decades came down, the industry as well. And if industry is collapsing and fishing is not going very well, we can develop heritage because we have an incredible heritage and we have to realize and we have to believe it first ourselves and then show it to the world. Doel is dat als de San Juan in 2016 klaar is, het schip terug Europa varen zal. Maar dat het project in de haven van Pasoya, krijgt boeten San Sebastian, dan hij gewoon verder gaat. Dat op de werf meer zielskippen uit een 4 verliezen bouwd worden zullen en werkloze jongeren om een baan helpt. Boven dat zal van het beziekerscentrum een museum maken worden. Goed voor dik 20.000 beziekers in het jaar. Een welkome injectie voor het toerisme. Op de culinaire universiteit is Jan Smink intussen, te jaren met chef-kok Louis Arufat, drokdwaande met het experiment van de Friesk-Baskiske pinchos. Roggebrood? Roggebrood. We hebben wat typische Friese producten en wat typische producten vanuit hier uit San Sebastian. En dat gaan we nu proberen te combineren. Hier in San Sebastian eten ze altijd de kaas samen met de kweepeer en samen met de walnoten. Nice. Dus we hebben nu een mooie huisgemaakte roggebrood met de kweepeerkompot. Walnoten hier uit de streek. Die kweeperen komen hier natuurlijk uit de streek. De geitenkaas. De schapenkaas, excuses. En gedroogde framboos. You try it? Please, you first? Yeah, okay, thank you. ¿Dónde me digas hambre? Oh, yo de. Not bad, huh? Not bad. Good. I love this bread. Yeah. Pinchos 2 pakt nog beter uit. Een perfecte combinatie van Spaanse visk en Frieske kei. Dus wat we nu hebben is het typische zuurdezenbrood hier, wat ze hier op deze school net hebben afgebakken. Met ansjovis en olie. De droge worst. De typische oude geitenkaas. Eroverheen gerast en met de ansjovis zelf. Dus dit is echt typisch wat ze hier nou kunnen serveren in San Sebastian, maar nu met Friese producten erbij.
The first, please. Thank you. Second pincho. Voor de tweede pinchos, met als basis suikerballen, bewerkt Jan de appelschieven met een baander. En dat had Louis Arafat nog niet eerder gedaan. Zo, dus we hebben nu suikerbrood met die yoghurt, mint en die aardappelmandelen. En de appel die ze hier gebruiken, die ze hebben gebrand met een klein beetje citroen. Not bad. Which one did you like the most? The last one. The last one? Yeah. Yeah? Yes. Het experiment is slagen. De Frieske Haardstad krijgt in 2018 haar eigen pinchos. Kulturiri burutza alakoren baten eman ziguten eta eneze garaipen. Die multje we Gomaya, een Bert Solari. Voordrachtkunstenaars die nevens uw en oude traditie al improviserend actuele thema's in een lied verwerken. In uw geval hoe de culturele haardstad en de ETA. Na een tijd van geweld en deerslag denkt de ETA sympathisant dat de meeste Basken op dit stuit hoe vrede haar met Baskenland als autonome provincie. Dochs wat er nog een soort verrooien. Una de ellas es la repatriación de los presos políticos vascos a cárceles del País Vasco, como mandan las leyes de cualquier política penitenciaria en toda Europa, en las que un recluso o un preso debe cumplir su condena lo más cerca posible de su entorno natal o local, para poder facilitar la reinserción social, ¿no? Y para no hacer sufrir a los familiares con viajes de miles y miles de kilómetros en los que hay accidentes y hay un coste económico que es un castigo añadido a gente que no tiene culpa, ¿no? De ser familiar de un preso. Ekdor Gotter had in zijn colleges een soort aandacht voor de Basken, haar cultuur en nationalisme. Maar nevens Gotter komt die hele titel van culturele haardstad in 2016 van een soort Basken te let. De wij erheen is 4 jaar tussen dat je het worden en dat je het binnen. En in die tussentijd is de wapenstilstand komen, is het geweld ten einde gebracht. En gaat het er volle meer om dat vredesproces zijn gang krijgt en het mensen met elkaar geelibje. Wil ik die stad ondertussen in de oude jaren geweldig renoveren is. En er ik net een heel soort verlet is van nieuwe infrastructuur. En dus gaat het volle meer om een immaterieel feest. Maar ook die cultuur uitdragen. Jan Smink had deze reis geen politieke missie. Maar als ontstwarmend talent werd voor hem wel een droomwerkelijkheid. Hij mij in de keuken van het 3-sterren restaurant van Martin Berasatekwi. Een van de beste koks van Europa. Hij weet net wat er zocht. Liefst 70 koks binnen hier in het spier om de complexe gerechten met de fijnste ingrediënten te rieden. Berasatekwi zelfs blijkt een aldoradigst man die op alle vragen van de jonge kok uit Friesland een antwoord had. En hem zelfs de Frieske zoekenballen goed smijtje liet. In het restaurant met zo'n 20 tafels en dochs 15 man in de bediening zetten we ons dan onder lunch. Een culinair merke in 14 bedrijven. Ensalada de tuétanos de verdura con marisco, una crema de lechuga de caserío, un jugo yodado y la base es agua de tomate gelificada. Super goed gegeten. Veel mooie dingen gezien, veel inspiratie opgedaan. En ja, heel bijzonder om mee te maken. Wat voelt bijzonder? Wat maakt het uniek? Bepaalde smaakcombinaties gewoon. En sommige dingen ken je wel een beetje, maar een voorbeeld te geven, hun klassieker uit 1995. De lever met de paling, met de appel, met het krokante laagje. Ja, die is zo perfect bereid. Ja. Het dessert vond ik wel heel mooi. De gerookte chocolade in combinatie met de boontjes.
met amandel en met whisky. Ja, dat is een combinatie. Als je dat zo hoort, denk je van, dat kan niet. Maar je proeft alles met elkaar en daar heb je gewoon geen woorden voor eigenlijk. De oergong van Berasategui naar de Sociedad Gastronomica is grut. Nevens uw oude traditie komen de Basken hier bij elkaar om te eten, te drinken en te praten. Want mij elkaar eten, dat verbindt. Ja, wat je hier ziet is dat allemaal verschillende groepen, allemaal jong, oud, homoseksueel, noem het maar op. Alle culturen die komen hier bij elkaar. Die hebben thuis, kunnen ze dit niet, hebben ze geen professionele keuken. En hier wordt ze de ruimte geboden. En ze koken hier gewoon met z'n allemaal. Groepen horen niet bij elkaar, zijn afzonderlijk van elkaar. En ik ga nu een groep heren, die zijn hier aan het koken. Want vrouwen zijn niet toegelaten hier in de keuken. En die ga ik helpen met koken. En ze gaan echt typische, vrij basis dingen maken. Maar ze gaan zelf tortilla maken met aardappel en met champignons. Ze maken een gerechtje met schelpdieren en met koolvis. Ja. En ze beginnen straks met krab. Dat ligt er net om. Ja, dit is een hele mooie krab. Ze willen de pepers heel wat langer gebak hebben aan één kant. En ik mag niet met de hand in de pan, zeg maar. Dat doe ik altijd. Maar dat doen ze hier niet, maar dat is misschien koks eigen. En ze willen dat ik met de vork doe en niet met de handjes. Friesland had voor Cultureel Haardstad een project met de Jerapo, de Malta. We hebben iets moois mee doorgaan. Maar vind je dat Friesland van Culturele Haardstad 2018 meer dan had met het Friese eten? Nou ja, we hebben het nu over de aardappel, maar we hebben veel meer te bieden als dat natuurlijk. Als we kijken wat wij aan Friese producten hebben die bijzonder zijn, die mooi zijn. Groente, fruit, vis, vlees, noem het maar op. Daar kan ik een heleboel van opnoemen. Maar ja, we zouden daarmee om moeten gaan zoals ze dat hier doen. Ze doen hier alles samen met elkaar. En samen eten, dat verbindt de mensen met elkaar. Het gaat alleen maar ten behoeve van de maatschappij. Ik bedoel, hoe ze hier met elkaar omgaan, daar kunnen wij nog wel van leren, vind ik. En dan, aan het eind van de joen, beginnen de eerste Basken te jongen. Jocht uit het het. Dank daarvoor. En succes voor 2016. En graag ontzien in 2018. Tjoch.